Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En wij nodigen mensen uit met passie. En u ziet het al, heel veel hoeden zijn hier verzameld in onze mooie studio in het Ledeltheater. En de passie is voor hoed en ambacht. Met wie heb ik het genoegen? Aangenaam Jan, met Marleen Manjes. Dag Marleen, van harte welkom. Goedenavond. Leuk dat je gekomen bent, want op het laatste moment heb ik jou gebeld vandaag en je bent gekomen. Mag ik even een paar korte vragen stellen? Waar ben je geboren, Marleen? Steenbergen, West-Brabant. Steenbergen, West-Brabant. Daar heb je natuurlijk de basisschool gedaan. Ja. Na de basisschool, welke richting heb je toen gekozen? Ik heb textiele werkvormen en tekenen gestudeerd in Tilburg, een leraaropleiding. Ik wilde eigenlijk wel naar de kunstacademie, maar dat zagen mijn ouders niet zitten. Want dat is dan toch, ja, daar kun je geen geld mee verdienen met kunst. Zo werd dat vroeger gedacht. Dus dan, dus via ben ik toen op die opleiding gekomen, textiel. Ja, en toen had je die opleiding gedaan, textiel. En toen dacht jij, ik moet iets met textiel doen. Ja, textiel is een heel mooi vak, prachtig vak. Maar zo vaag en zoveel richtingen kun je uit. En je hebt dan een beeldende stukje gehad. Maar stel je zou de kleding in willen, dan moet je eigenlijk nog een coupeuze opleiding erachteraan. Stel je wil dessin ontwerpen, moet je er nog een andere opleiding. Dus je hebt van alles een basis, maar het is heel breed. Ja, maar je hebt duidelijk gekozen dat je met mensen om wil gaan. Ja, ik maakte al hoeden. Ja, je maakte hoeden, maar dan... de mensen die zijn voor jou ook centraal, heb ik begrepen, hè? Ja, je kunt natuurlijk hele mooie dingen thuis maken, prachtige kunst maken. Maar als je dat altijd dan in je eentje, in je eigen atelier, dan zit je tussen al je kunst. En dan moet je het aan een galerie of aan iemand anders weer laten verkopen. Ja. En dus ik vind mensen interessant, maar ja, hoeden heeft natuurlijk ook heel veel met mensen te maken. Ja. Bij iedereen, als je een hoed bij iemand opzet, dan wordt het een andere persoon of een andere... Ja. Er gebeurt iets met mensen met hoeden en hoeden verveelt niet. En je kunt voor iedereen iets anders maken, iets anders verzinnen. Ja. Er gebeurt wat met mensen. Iedereen vindt iets anders leuk. Ja. Ja. Tussen alle soorten mensen heb je hoedendragers. Ja, het is gewoon heel breed. Ja, maar behalve mensen kun je natuurlijk ook je creativiteit kwijt. Ja. Daar gaan we natuurlijk zo even over hebben. Maar uit Tilburg ben je gekomen naar Zeeuw-Vlaanderen. Vertel, hoe is dat gegaan? Mijn ouders komen hier vandaan. En waar komen ze vandaan? Mijn vader uit Biervliet en mijn moeder uit Van Hoofdplaat. En ze hadden altijd een zomerhuisje hier. En wij komen van kinds af aan, van de jaren 60, dat toerisme begon, zeg maar. Kwamen wij hier al bij dat huisje, dus echt van baby af aan. Ja. Dus en toen ben ik een eigen zaak begonnen in Tilburg en dan zat ik eigenlijk hier het vaakst. Want ik had minste tijd voor vakantie, dus dan was ik hier vaak een weekend of als de winkel even dicht was. En ik voelde me altijd heel erg prettig in Zeeland. En die zee trekt. Ja, de zee trekt en als je dan... En de rust en de ruimte en het land en ja. De mensen? Ja, mensen... Ja, geweldig. Zeg, waar ben je nou neergestreken dan? Schoondijken. Schoondijken. Zeg, daar hebben we een paar mooie foto's van jouw winkel in Schoondijken. Ja, leuk. Kijk, hier hebben we er alleen. Licht even kort toe. Het interieur met de zomercollectie. Ja. Het is op zich benedenruimte van een woning is dan een winkeltje. Ja. En precies groot genoeg. In Tilburg had ik een hele grote winkel en ik vind eigenlijk dat hoe groter, hoe meer dat je daarmee bezig bent en hoe minder de tijd dat je hebt om zelf dingen te maken. En ik wil toch weer meer naar het ambacht, meer naar het zelf maken. Het cursussen en workshops geven om andere mensen ook te interesseren en te enthousiast te maken. Maar even, dat er een soort interactie komt tussen... Dus behalve workshops voor hoeden, doe je ook nog andere workshops, heb ik begrepen? Ik wil het ambacht gaan promoten. En welke ambacht bedoel je dan? Manden vlechten, kantklossen, boekbinden, textiel. Ja, er zijn natuurlijk heel veel soorten oude ambachten. En dan is de bedoeling dat ik eigenlijk dat mensen aangeven wat ze willen doen. En dat ik dan op een later tijdstip of een ander jaar zorg dat er dan cursussen worden. Dus eigenlijk, als ik het goed begrijp, stel jij je ruimte, je winkel beschikbaar voor mensen die oude ambachten uitoefenen om daar workshops in te geven. Begrijp ik dat goed? Ik stel mijn tijd en mijn enthousiasme beschikbaar. Dus het kan best zijn dat het op andere locaties is. Oh ja, tuurlijk. Maar ik haal ze wel naar Zeeuws-Vlaanderen. Ik ga niet een cursus organiseren in Amsterdam of Rotterdam of Tilburg. Het moet wel hier wel eer in de buurt van... En ik ken natuurlijk heel veel mensen die het allemaal hele mooie ambachten hebben en goed zijn. Ja. Dus die wil ik dan hier naartoe halen. Oké. Ja. Zeg, hoe lang heb je die winkel nou? In Schoondijken. Vanaf eind oktober is het officieel geopend. 2022 is dat geopend? Ja.
Maar mis je dan niet de aanloop van het in Brabant, in Tilburg? Want dan zit je bijvoorbeeld in een wijk en daar komen natuurlijk mensen naartoe. Ja, Tilburg was natuurlijk een grote stad. En er komen veel mensen, maar hier heb je dan meer tijd om dingen zelf te maken. Want het is natuurlijk wel leuk als het een beetje drukker gaat worden. Ja. Want nu weten mensen me eigenlijk nog niet te vinden. Hè? Nee, maar daarom heb ik jou uitgenodigd. Ja. Nou, we hebben van de week eigenlijk zo'n beetje kennis gemaakt, of vorige week dan. Er was een festijn in Grote Kerk in Terneuzen van Innerwiel. En daar stond je ook met je stand met hoedjes. Of met hoeden dan en met petten. Ik dacht, die ga ik eens uitnodigen om eens een keer in de studio te komen. Ja, wat een leuk contact. Ja, en wat een leuk contact. Dus we hadden gelijk geklikt natuurlijk. Want ik heb ook iets met hoedjes, maar dat is nou niet belangrijk. Maar daar gaan we zo even over hebben. En materialen, dus behalve textiel, zie ik hier ook andere materialen. Hè? Misschien dat je er eentje bij kunt pakken en zegt van, nou die wil ik even toelichten. Dat het een ander materiaal is of zo? Ja, tijdens zie met die folie? Tijdens mijn opleiding heb ik natuurlijk ook textielwarenkennis gehad. En er waren allerlei soorten textiele materialen. Maar toen ik mijn hoedenopleiding ben gaan doen, kwamen er allemaal weer hele andere materialen. Wat eigenlijk een hele opleiding, waar heb je die gedaan? Bij Elisabeth van der Helm in Amsterdam. Dat is is dat een wereldberoemde? Zij maakte heel veel hoeden voor het toneeltheater. En was heel enthousiast. Oké. En door haar enthousiasme, het was een nascholing voor textieldocenten. Ja, hoe lang dus dat was een jaar, iedere week. En moest je dan ook elke week een nieuwe creatie maken? Nee, dan moest je iedere week naar Amsterdam vanuit Tilburg. Ja, maar dan moest je daar... En dan zat je daar op les. Maar dat waren natuurlijk allemaal wel textielmensen, dus dat gaat dan een beetje sneller. Oké. En dan heb je een basis. En dan, dat zeg ik ook tegen mijn cursisten, van maak er eerst eens 100. Oh ja. Het is natuurlijk niet zo als je 2 hoedjes maakt, dat je dan automatisch hoedemaker bent. Nee, dat is echt door het doen en door de meters en door de hoeveelheid hoeden. Ja. En ieder materiaal is anders. En de een heeft het sneller in zijn vingers dan de ander. Ja. Dus, ja. Zeg, en dat hoofd, hè? Meet je dat ook van tevoren op? Als ik nou binnenkom, dan meet jij mijn hoofd op. Ja. En dan? Kijk je in mijn ogen? Ik weet, toen ik in Tilburg zat, toen zat daar een heel oud hoedenwinkeltje van generaties lang. En die verkochten alleen heren, petten en hoeden. En daar stond een meneer in, die was 80 plus en die had nog maar 1 tand. Maar die man die kon dus, als je binnenkwam, dan wist hij precies jouw maat. En toen zag ik dat, toen dacht ik van dat wil ik ook ooit kunnen. Dat als iemand binnenkomt, dat je gelijk de goede maat pakt voor iemand. En dan ga jij... En meestal komen mensen dan binnen en dan ga ik passen. En dan weet ik wel op een gegeven moment wat voor maat ze hebben. Als ik echt iets op maat moet maken voor dames, voor bruiloft of voor feest of iets, dan meet ik het netjes op. Ja. Maar dat moet dan op maat gemaakt worden. Ja, want wie zijn nou jouw klanten eigenlijk? Welke doelgroep is dat? Als er een feest is, dan dragen heel veel dames een... Ja, natuurlijk in de corona lag het helemaal stil. Oh ja. En bruiloften, de bruidsmoeders en bruidjes zelf. Of communicantjes? Een leuke... Ja, dat was in Tilburg niet. Misschien hier wel. Misschien in België heb je het natuurlijk. In België. Vlakbij België. Ja, kan. Alles kan gemaakt worden, zoals mensen het willen. In België wordt de communiefeest nog enorm gevierd. Hè? Maar je hebt natuurlijk met bruiloften of met bruidskleding... en ik denk ook met communicantjes dat in de winkels waar je de kleding koopt... dat dan helemaal van A tot Z aangekleed wordt. Okay. Dan is het alleen een beetje de alternatievere mensen... of die iets anders willen, wat ze dan nergens kunnen krijgen... of in een andere kleur of in een andere... Ja. Mooi. Ja. Zeg, en dan maak je ook wel eens een hoed voor een man en een vrouw als ze bijvoorbeeld trouwen? Dat het, meestal alleen de dames. Alleen de dames, ja. Hè? Ja, herenhoeden koop ik ook wel in, want daar kun je eigenlijk niet tegenop. Ik heb hier zullen we even eerst een herenhoed? Dit is bijvoorbeeld een herenhoed, is een mooie... Zal ik hem eens even opzetten? Ja, alsjeblieft. Alsjeblieft. Nou, dan beschrijf het maar. Zou jij mij adviseren, deze hoed? Een beetje iets meer naar voren. Ja, dat moet wel even. Zo net een beetje boven de wenkbrauwen. Zoiets? Ja, je hebt wel een mooi hoedenhoofd. Mooi hoedenhoofd? Ja, een mooi hoedenhoofd. Ja. En als ik nou een andere hoed opzet, of een pet, zal ik dat even doen? Kan, ik denk dat beide staat. Oké. Ja. Dus vanaf de man met de hoed ga ik naar Jan met de pet, hè? Ja, maar dit is wel een leuke bonte pet. Ja, dus die heb je... En die heb ik niet zelf gemaakt. Oh. Die kan ik wel, maar je kunt eigenlijk niet opwerken tegen... dingen die machinaal zijn. Ik denk dat een hoed is toch wat flamboyanter. Ja. Flamboyanter, dat is het woord. Zeg, genoeg over die herenhoeden en petten. Wat is jouw favoriete hoed voor jouzelf?
Ja, dat wisselt. Dat wisselt. Oh, vertel. Ik vind het ook leuk om af en toe gekke dingen te maken. Ja? Je hebt hier bijvoorbeeld... ja, alle hoedemakers hebben wel iets met veren. Ja. En kijk, dat is toch wel een hele spektakel, hè? Ja, ook. En waarom kies je nou deze dan? Ja. Het is wel een zelfgemaakte. Het is natuurlijk, veren. Ja. Dat geeft ruimte, het geeft lucht, dat beweegt. En, maar stel nou dat jij uitgenodigd wordt op een bepaald feest, hè? Ja. Stel dat er iemand trouwt uit jouw Ja, dan ga ik meestal eerst een hoed maken en dan ga ik daarna met de hoed de outfit zoeken. Eerst de hoed en dan de outfit? Ja. Dan ben je hoedemaker geworden natuurlijk, hè? Ja. Ja, maar dat kunnen andere mensen natuurlijk ook doen. Ja, oké. Zeg, ik vind dat ook wel iets grappigs. Dit is een kleintje, dit is een fascinatortje. Hier ga ik ook les in geven, dit soort dingetjes. Want die kun je dan in een dag maken. Nou, vertel. Hoe kunnen ze nou jou bereiken? Als ze zeggen van, ik wil graag een workshop met een aantal vriendinnen. Bijvoorbeeld een high-tea-gezelschap, dames. En Schoondijk op het Dorpsplein, hè? Wat zeg je? Schoondijk op het Dorpsplein. Ja? Ja, en de winkel heet Hoed en Ambacht. Ja. En dan kunnen ze bij jou een workshop doen? Ja, ik heb een aantal data gepland nu voor het voorjaar. Vertel, welke zijn dat? Weet ik zo niet uit mijn hoofd. Nee, maar dat zien ze op de website, hè? En die is nog in wording, maar als het goed is die deze dagen klaar. En dat is in de theetuin in Schoondijken. In Schoondijken? Ja, de theetuin Nieuwe Haven. Daar ga ik workshops hoeden maken. En hoeveel keren op een seizoen dan? Ik geloof 3 keer op een zondag en 2 keer op een donderdag. Oké, nou dan houden we met z'n allen in de gaten. Ja, 5 workshops. De laatste is begin juni. Het zou ook een mooi cadeau zijn voor een moederdag. Ja. Hey, dat je zegt van, we gaan daar... Ja, of met zussen, of met vriendinnen, of met vriendinnengroep. Ja. Of het kan van alles zijn. Zeg, en die hoed, hè, die heb jij hier zo... ja, dat is veertjes. Dit is een beetje een ander typeje. Ja, dit is een beetje Engels. Ja, dit kan natuurlijk ook voor een bruiloft. Of voor een feest, of voor een receptie, of voor een... gewoon als je... Er gebeurt natuurlijk iets. Je wordt wel... toch ook... Het is een beetje de kunst om mensen mooier te maken. Ja, hè? ja. En bij iedereen staat... Ik zet ze nu zelf allemaal op, maar meestal ga ik dan toch zoeken wat... Ja. Ik weet het niet, ik kan mezelf niet zien. Ik heb een spiegeltje bij de hand. Ja. Nee, maar dat is mooi, hè? Zeg, en welke materialen zitten er dan allemaal in? Dit is sisal. Het zijn vaak allemaal natuurlijke materialen. Laat even die camera zien als je Het zijn allemaal natuurlijke materialen. Deze camera? Daar nog... Dit is hetzelfde materiaal. Oh ja. Dit is wordt, dat sisal? Sisal, ja, van de agave. Oké. Dus dan heb je, dat wordt, kun je kopen aan de meter. Ja, een beetje de lengte van de vezel, zeg maar. Ja. En dat komt veel uit Filipijnen, Azië. Ja. En dat wordt daar inderdaad gemaakt, gevlochten. Ja, toen ik begon met hoeden maken, toen bestond dit nog niet. Toen had je... En dit is bijvoorbeeld deze hoed die je net op had. Deze wat voor materiaal? Dit is een Panama hoed. Een Panama is gemaakt van een inheemse palm. En die worden handgevlochten in Ecuador. Dus dit materiaal is handgevlochten. En dat komt dan als een soort basis komt dat naar Europa. En dan worden naar verschillende fabrieken worden daar hoeden van gemaakt. Maar dit is dus handgevlochten. En hoe fijner, hoe duurder. En ze zijn hier toch wel een dag of 2, 3 over aan het vlechten. Dus als mensen bij mij binnenkomen en ze zeggen van heb je een rieten hoed voor mij? Dan zeg ik ja, riet ligt op dak. En dit is stro. Alles wat gevlochten is, dat heet stro. En dat is toch wel... Ja, mensen staan er niet bij stil. Nee. Zeg, en die band die er omheen zit... Dat bepaalt een beetje de sfeer. Hè? Dat kun je natuurlijk allemaal anders doen. Kijk, dit is ook een ander bandje. En dit is een ander bandje. En hier heb ik een beetje dit is ook een Panama, maar die is dan anders gevlochten met een kleurtje er doorheen. Ja, het zijn natuurlijk ideale zomerhoeden. Ja. Zeg, heb jij nou ook voor de verschillende seizoenen nog? Want ik denk dat dit is allemaal een beetje zomer. Dit is zomer en dan heb ik... Nu staat de zomer bijna. Ja. En dan vanaf eind september, oktober staat de winter weer. Ja, meestal zijn we ietsjes later dan de kleding. Ja, maar ze kunnen bij jou natuurlijk ook particulier een opdracht... Voor een toneelgroep maken ze iets, of voor particulieren. Het is natuurlijk heel erg leuk als je hoeden kan maken voor theater of voor streekdrachten of voor antieke hoeden. Ja.
Nou, meestal hebben mensen geen budgetten daarvoor. Ja. Dan is de kostuummaker die dan ook een hoed moet restaureren of moet maken. Oké. Maar dat zijn natuurlijk hele leuke dingen. Of voor televisie. Maar heb jij dan... Voor... jij maakt de hoeden. Heb jij dan ook met kostuummakers nog contact? Dat had ik in Tilburg wel, af en toe. Maar dan kun je daar altijd nog uitbreiden in Zeeuw-Vlaanderen dat je kostuummakers zoekt. Kan. Dan die de combinatie van ja, de hoed. Dat zou kunnen. Ja. Zeggen, ik ben maar meestal blijven de kostuummakers bij de kostuums en de hoedenmakers bij de hoeden. Ja, dat is toch altijd lastig omdat... Oké. Als je natuurlijk... ik heb ook in het verleden wel hoeden gemaakt voor ontwerpers, voor modeontwerpers. En dan krijg je gewoon een schets. En dan moet je dat uitvoeren, maar dan wordt jouw naam niet vermeld als hoedenmaker zijnde. Nee. Wel van de kostuums? Ja, want die kostuumontwerper heeft dan ook die hoed ontworpen. Oh. En dan krijg je alleen maar een tekeningetje. Oh, is dat zo? Ja. Oh, dat wist ik niet. Ja. Zeg, ik ben nog gids in Antwerpen. Dat was ook altijd een heel beroemde... Ja. Maar hoe heet ze nou ook weer? Weet je dat toevallig? Caroline. Ja. Ja. Maar die is gestopt, dacht ik. Is niet? Of is die nog steeds mee? Die zat eerst in Eindhoven, toen is ze naar Antwerpen verhuisd. En volgens mij is dat pand toen afgebrand of iets. Ja, er was iets mee, ja. En haar moeder die zat in Oost-Brabant. Dan moest ze toen voor mantel zorgen, voor zover ik het weet. Ja, oké, maar... En ze doet volgens mij niet veel meer in hoeden. Maar ja, dat is ook een heel klein wereldje, want als hoedemaker ken je bij eigenlijk alle... Ja. Zeg, en dan, ik kom erop, omdat die mevrouw die dan in Antwerpen was... die maakte dus niet alleen voor politici, maar ook voor het Koninklijk Huis. Ja. En nou heb ik even gegoogeld en ik zie hier Marleen maakt hoeden voor politici. Rond Prinsjesdag een klein nieuw Schoondijkje. Ja. Nou, mooi. Ik had mevrouwtje Hiers-Balien, was vaste klant. Hiers-Balien? Mevrouwtje Hiers-Balien, ja. Ja. Ja, en die heeft natuurlijk heel lang... Haar man heeft heel lang in het kabinet gezeten. Ja. Ik denk het langste. Ja, heel lang. En die mevrouw die mocht dan met jouw hoed mee naar de Prinsjesdag. Ja. Zijn er nog meer punten waar je zegt van... wat is eigenlijk... ik werk ook heel graag met gekke materialen. Ja, laat maar even zien. Dus we kijken dit of andere technieken. Ik ben zelf ook aan het vlechten. Dit is een Portugese vlechttechniek. Waar de vismanden mee werden. Een soort fuiken werden gevlochten. Alleen is dit van hoedenmateriaal gevlochten. Ja, het weegt niks, hè? Nee. En er is ook een hoedentechniek dat je van ijzerdraad een soort geraamte maakt... wat je dan bekleedt met stof. Maar ja, dit is natuurlijk makkelijker materialen met die andere techniek. En dat komt dan op een gegeven moment wel weer bij elkaar. Zoiets mooi. Bij mij. Ja, ik vind vlechten heel leuk. Ja. En dit is een hoed van Vlas. Och, experiment. Dat is mooi. Een experiment. Ja, ik denk volgend jaar als dan al die gewassen gaan groeien... ga ik wel bij wat boeren vragen of ik... wat mag hebben. Ja, en dan ga ik daar wat manden of wat hoeden van maken. Of, Nou, maar weet je wat het is? Die vlasindustrie... Ja, die is hier heel veel nog. Ja, die is heel veel. Ja, dus er wordt Noord-Frankrijk, ongeveer België. 2000 hectare vlas verbouwd. Ja. En er zit dus ook een hele grote firma die internationaal die zit toch in, werkt. Van der Bilt. Waar zat die toch? Ja, in Terneuzen. In Terneuzen zelf. Ja. Niet in Sint-Jan-Steen. Ja, daar zit ook vlas. Dus, ja. Maar Van der Bilt, mijn advies is dan, probeer daar in contact te komen. Dat is wel leuk. Ja, heel leuk joh, want in Koewacht is ook een vlasmuseum. Ja. En het is natuurlijk wel leuk om zo'n hoed daar tentoon te stellen. Ja, ja ik heb er meer. Dat was eentje van de serie. Ja? Ja. Ze hebben me wel gevraagd je hebt ook een vlasdag in Ede. Ja, die zal het in Ede. Ja, dus daar ga ik volgende keer wel op staan. Ja. Dat is wel leuk. En dan ga ik ook een beetje demonstreren met hoeden maken. Ja. Oh ja, dan wil ik eigenlijk vragen. Ga jij ook naar braderieën? Ga je ook naar de visserijfeesten? Of is dat allemaal niet de bedoeling? Dat je daar je ambacht ook... Nou, ik vind het toch altijd heel wat om alles mee te slepen. Om hoeden. Voor verkoop dan. Dus het verkooppunt is gewoon in Schoondijken. Verkoop, een winkelgalerie-achtig. Ja. Dus dat laat ik lekker daar staan. En ik zal 1 of 2 keer per jaar zal ik wel iets uitzoeken om toch te demonstreren. Nou, en dan dat dan gewoon leuk is. Net zoals met de Innewiel was ook leuk. Ja, ja dat is heel leuk. Niet dat ik dat iedere week ga doen. Nee, ik wil eigenlijk toch gewoon focus op cursussen, workshops geven. Mensen met elkaar contacteren. Ja, en toch ook dingen zelf maken. Ja.
En wat is jouw e-mailadres? marleemanjes@gmail.com. Ja, nou... Manjes met 2 N'en. Ja, jullie zeggen... Ja. In Oost-Vlaanderen zeggen ze Magnus. Ja. En hier zeggen ze Magnus, met de H ertussen. Ja. En vroeger zeiden wij Manjes. Oh ja. Maar dat schreven ze altijd fout. En mijn vader zei dan gewoon Magnus. Oké. Dus ja, je kunt er alle kanten mee uit, hè? Ja. Ja. Goed, Marleen. Zijn er nog punten die wij aan willen stippen voordat we de kijkers gaan bedanken? Of zeg jij van, eigenlijk is alles zo'n beetje verteld? De kijkers die weten jou te vinden nou, en als deze aflevering uitgezonden wordt. Je kunt hier natuurlijk uren, dagen. Ik kan natuurlijk, bij iedere hoed kan ik een verhaal vertellen. Dus ja, dat is lastig. Nou, maar dat hoeven we nou niet te doen. Nee, dat hoeft niet, hè? De kijkers uitnodigen om te zeggen van, neem contact op met Marleen. Ja, dat mag. Dat mag altijd. Nou, bedankt voor je tijd. En dan, ja, u ook. En we gaan elkaar zien. Dank u. Ja, dank u. Graag gedaan. Gaan we nu de kijkers bedanken, hè? Dankjewel, kijkers. Ja, oké. Waar moet ik naartoe? Nou, beste kijkers. Dankjewel. Marleen heeft het allemaal goed uitgelegd. Het is op het laatste moment opgekomen dat ze hier in de studio kwam. Maar jullie weten ze nog allemaal te vinden. Petten en hoeden. Ga naar Marleen Magnus in Schwandieke. Toch? Dankjewel, Schwandieke. Oké. Ja, dankjewel. Proosten? Proosten. Dankjewel.